een beetje. Iedereen goed opgelet, want dit is je grote kans. Luister goed naar wat ik zeg, want hier komt de kabouterdans. Elke jongen kiest nu eerst een kaboutermeisje uit. Neem haar vast bij de hand en doe een stap vooruit. Kom, kwebbeltje, geef me maar een hand. Oh ja, klus! Hé, zeg, ik wil met kwebbel dansen. Oh nee, nee, zeg, ik was eerst. Zoek jij maar een ander kaboutermeisje. Ja, maar je zijn geen andere kaboutermeisjes. Ik zal eens iets zeggen, hè, lui. Jij mag straks met mij dansen. Daar gaan we! Draai een keer in het rond, stamp met je voeten op de grond. Zwaai je armen in de lucht, ga nu zitten met een zucht. Stap nu rond als een gans, zo gaat de kabouterdans. Kijk. Kabouter Marit. Wat staat erop? Kom, lui. Kijk, Jij mag is dat met een mij plaatje? dansen. Dansen, ik word daar zo moe van dansen. Ik dans niet meer mee, ik ga slapen. Ja, dat ging al reuze goed, maar we zijn nog lang Wat niet klaar. kabouter Wij Tim, doen hè? gewoon die dans opnieuw, maar 2 keer na elkaar. Hé, er staat geen licht, dus we mogen doorlopen. Stap met je voeten op de grond, zwaai je armen in de lucht. Ga nu zitten met een zucht. Die groene Stap nu pink. rond als een gans, zo gaat de kabouterdans. Draai een keer in het rond, stamp met je voeten op de grond. Zwaai je armen in de lucht, ga nu zitten met een zucht. Stap nu rond als een gans, zo gaat de kabouterdans. Zeg, kwebbeltje, vind je niet dat ik mooi kan dansen? Ja, dat is normaal, hè. Ah ja, ik ben als het ware de beste danser voor heel het kabouterdorp. Jullie dansen echt heel mooi, lopertjes, geloof me maar.